De heer Fred van Russel, thans Weilen, die had er één wens. En dat is dat zijn welbekende viering of herdenking van de Internationale Dag van de Mens met een Beperking in de congreshal door moest gaan. En dat is dan nu ook gebeurd. Zijn zoon, die nu voorzitter is van de Stichting Fred van Russel, die heeft samen met de overige bestuursleden er werk van gemaakt dat vandaag, dinsdag 3 december 2019, Internationale Dag van de Mens met een Beperking, de Mens met een Beperking, een leuke dag heeft gehad in de congreshal. We spraken achterin volgens met Monica Drenthe van de stichting, als ook de nieuwe voorzitter van de stichting, Fred van Russel. De beelden zijn vastgelegd door Raj Mahango. Monica Drenthe, daar staan we dan weer. Mijn wens Suriname van de stichting Fred van Russel. Wat is mijn wens Suriname? Nou, mijn wens Suriname is een stichting die zich bezighoudt met de mens met een beperking. Laat me het zo algemeen vertellen. De stichting is opgericht door de heer Fred Frederik van Russel. Dat weet u. En deze voorzitter, de oprichter van de stichting, hebben we een paar maanden, 2 maanden geleden ten grave mogen dragen. Hij was 89 jaar oud geworden. Maar de wens van hem was van, als ik er niet meer bij ben, moet je door. Gaan om de mens met een beperking toch wel die aandacht te geven. En dat doen we vandaag speciaal ook. Hebben we jaarlijks gedaan. Het is al de 4e keer dat we dit doen. Dat we op de dag van de mens met een beperking is internationaal. Dat we de mens met een beperking in de verschillende instellingen uitnodigen om hier te komen in een congreshal waar we leuk bezig zijn met de mens met een beperking. En wie hebben jullie hier allemaal? We hebben WIOSO, we hebben STISO, we hebben Blindencentrum, we hebben Esterhof, wij hebben Stichting Trainingen voor Gehandicapten, we hebben, ik denk dat ik nog eentje ben vergeten, maar dat zijn ongeveer de instellingen die vandaag aanwezig zijn. Bij elkaar opgeteld, hoeveel mensen? Komen we op 237 pupillen. Ja. Ja. En we hebben ook mensen dus die het bericht hebben gehoord, die komen gewoon hier naar Congreshal en die ontvangen we ook hier. Hoe is de dag mogelijk geworden? Nou, ik moet wel zeggen dat we sponsoren hebben gehaald. We hebben sponsors gehad van de overheid. Maar de overheid geeft ons jaarlijks wel, het kabinet van de president, de gelegenheid om gebruik te maken van congreshal. Defensie zorgt voor bussen om de inrichtingen op te halen. Ministerie van directoraat Jeugdzaken heeft ook gezorgd voor een bus om de mensen op te halen. SLM Catering en Bond SLM zorgen voor broodjes en ook sappen. De vereniging van afleggers hebben ook een hele grote bijdrage geleverd. En zo hebben we verschillende mensen dus die ook een bijdrage leveren om hier te zijn. Wat heeft er op het programma gestaan? Nou, we hadden uitgenodigd het ministerie van Sociale Zaken, de minister. Jammer genoeg is er afgezegd. En we hebben jammer genoeg ook niet een vertegenwoordiger gehad. Jeugdzaken hebben we ook uitgenodigd. De directeur zou aanwezig zijn, we hebben hem niet gezien. En we hebben het maar gedaan met de kinderen, met toespraken van de voorzitter, de nieuwe voorzitter van de stichting. Dat is een zoon van meneer Van Russel. Deze is daar ook een Van Russel, deze is Ronald Van Russel. En zo doen we dan de leuke dingen vandaag met de mensen. Dat is belangrijk om leuk bezig te zijn. En we zien dat de mensen genieten. We hebben ook een bandje en de mensen genieten en straks krijgen ze wat drank en eten. Wat is de boodschap achter deze dag? Nou, de boodschap is voor de mens in Suriname, alle Surinamers en ook algemeen de mens, dat we deze groep, de mens met beperking, nooit en te nimmer moeten vergeten. Vandaag zijn zij een mens met een beperking, morgen weten wij niet. Ik sta vandaag ook hier, maar misschien morgen word ik ook een mens met een beperking. Je weet dat
nooit. Maar gelukkig weten we dat niet. Dus vandaar dat ik zeg van deze groep, de mensen met een beperking. Want net als we zien hier mensen van Blindencentrum. We zien mensen van Esterhof. Ze zijn ook nooit zo geweest. Maar er is een moment aangebroken dat ze er vandaag zo uitzien dat ze een beperking hebben. Er zijn mensen die geboren worden met een beperking. Maar er zijn ook mensen die op latere leeftijd een beperking krijgen. Dus vandaar dat ik zeg, mensen met een beperking, vergeet deze groep nooit. Denk nooit dat het onbelangrijk is dat je geen aandacht hoeft te besteden. Want we hebben elkaar nodig. En vandaar dat ik dankbaar ben dat er vele mensen zijn die toch wel steeds hun bijdrage leveren. En we vragen, blijven nog steeds vragen aan anderen. We willen ook nog gaan naar de verre districten. We willen gaan naar Brokopondo. Want daar zijn er ook mensen met een beperking. Maar ja, de middelen. Dus we vragen steeds de sponsor ons te helpen daarmee. Want de mensen bellen om te vragen, zeg ja, maar jullie vergeten de verre districten. Want daar zijn er ook mensen met beperking. Maar wij zullen doorgaan, we blijven doorgaan met de ondersteuning die we krijgen, zowel van de overheid en ook van de sponsors, dat we dat kunnen doen voor de mensen met beperking. En we willen niet alleen doen op 3 december, omdat het een speciale dag is. Mijn stichting, onze stichting, we gaan ook tussendoor, ook naar districten om wat pakketten te geven aan mensen met een beperking die thuis zitten. Doen we ook, hebben we ook vaker gedaan. En dit soort dingen zullen we blijven doen. Maar hoe denkt de stichting zelf om middelen te genereren? Nou, dus wat wij doen, wij organiseren soms kookdagen. We hebben kookdagen, we hebben boonkopseries. Dat zijn de dingen die we doen. En dat doen we meestal in een court charity. En de middelen die we dan krijgen, krijgen we dan in de kas. En dat wij zelfs als medewerkers, vrienden en kennissen, wij leveren ook een bijdrage. Dus zo doen wij dat. Als jullie dit alleen uit eigen zak hadden moeten doen, wat zou het jullie gekost hebben? Nou, als we dit allemaal uit eigen zak zouden moeten doen, zouden we komen op iets van 40.000 SRD. Ja. Elke cent is wel besteed? Elke cent is wel besteed. Dat is sowieso, ja. Ja. Wat is de rol en de positie van de mens met een beperking, mevrouw Drenthe, thans in die gemeenschap? Nou, als ik kijk de rol van de mens met een beperking in de gemeenschap, ik zie dat het steeds beter wordt. Vroeger hadden we dat niet. Je zag geen mens met een beperking. Wij als stichting, onze gewezen voorzitter heeft altijd in zijn toespraak aangegeven dat er dingen zijn die hij zou willen corrigeren. Hij zou willen hebben dat de mens met een beperking makkelijk in de binnenstad zouden kunnen verplaatsen. Mensen makkelijk hun zaken zouden kunnen doen. Ik zie dat de overheid ook, ze doen hun best om die verandering te brengen. En we zien bedrijven, we zien instellingen, dat ze ook wanneer ze bouwen, wanneer ze correcties plegen aan kantoren, zie je wel dat ze rekening houden met een mens met een beperking. En ik zeg, dat zijn dingen, het stemt je goed, het kan beter, maar tenminste wordt er een begin gemaakt. Ja. De heer Van Russel, die had verschillende petten op in deze gemeenschap. Hebben jullie nagedacht hoe jullie nu de herdenking zullen doen van de ex-militairen? Nou, dat was een andere pet van meneer Van Russel waarin ik niet zit. Ik heb ook wel mijn bijdrage gegeven, maar ik zou daarop op dit moment geen antwoord kunnen geven. Want dat is weer een andere organisatie van meneer Van Russel geweest. Ja. Uw boodschap naar die totale gemeenschap in verband met 3 december? Nou, mijn boodschap in verband met 3 december zou ik willen zeggen van mensen met een beperking, heb elkaar lief. Hoe de mens er ook eruit ziet, heb elkaar lief. En laat de mens met beperking zien dat wij die geen beperking hebben, dat ze erbij horen. Dat is heel erg belangrijk voor de mens met een beperking. Dat ze kunnen zien dat ze ook erbij horen. Ik ben Ronald Van Russel, voorzitter van de stichting Vrede Karel Van Russel. Ja, welke boodschap of wat is de opdracht van uw vader aan u toe? De opdracht van de gewezen voorzitter Nieuwijlen is geweest dat deze stichting voort moet leven. En een van de
opdrachten van hem is geweest dat deze activiteit, die jaarlijks door hem werd georganiseerd, ook voortgang moest vinden. En we hebben onze plicht gedaan en we zijn blij dus dat met behulp van verschillende sponsoren en donateurs en helpers het toch iets kunnen verwezenlijken. De heer Fred van Russel die had verschillende petten op in de gemeenschap, waaronder ook dat de herdenking van de ex-militairen. Heeft hij ook daar gezegd wat daar moet gebeuren nu? Wel, het feit dus dat op dit moment, en dat was een zorgenpunt van hem, dus dat de federatie, was de federatie van ex-strijders, ex-militairen, de leden van die federatie, de participanten, die stierven na elkaar. En Fred van Russel, die was de motor achter de federatie. Ik moet zeggen dus dat ik een hard hoofd heb voor die federatie, omdat na hem, je hebt nog meneer Van Gom, en verder heb je dus niet zoveel actieve leden meer. Dus ik ben bang dus dat die federatie, als er niet opgetreden wordt, als er bepaalde, want het betekent ook dus dat er een nieuwe voorzitter gekozen gaat moeten worden, een nieuw bestuur, dat het ophoudt te bestaan. We hopen het niet. Ik ben geen ex-militair, dus ik kan niet zoveel aan doen, maar ik heb gedacht dus toch ook met meneer Van Gom te kunnen praten om de paar oud-strijders die nog leven zijn, dat ze toch nog dat nog kunnen beleven, ja, de activiteiten dus die de federatie zou kunnen organiseren. Wat is volgens u toch wel het nalatenschap van de heer Fred van Russel? Het grote nalatenschap van de heer Fred van Russel is het sociaal gevoel, de liefde van de mens, ja, de liefde die hij gaf onder andere aan deze doelgroep, de mensen met een beperking, die in elk geval vanwege hun beperking niet altijd die ondersteuning genoten van dus de gemeenschap. Hij heeft zich steeds ingezet voor deze doelgroep. En dat is een van zijn grote nalatenschap geweest. Hij heeft ook veel gestreden voor ze. We hopen dus dat alles wat hij heeft voorgesteld, die hij had aangegeven, zowel aan de particuliere overheid, dus dat die bewerkstelligd worden. Zodat de mens met een beperking toch ook nog die satisfactie heeft, ja, die zou moeten hebben in het leven. Wat zou de boodschap moeten zijn op deze dag van 3 december? De belangrijkste boodschap voor deze dag is om de mens met een beperking met liefde te ontvangen. Die liefde te geven, die hulp die ze nodig hebben. Die ze als normaal mens niet kan hebben. Dat we die steun, die ondersteuning, die liefde aan hen geven. Om zodoende dat zij zich verder kunnen voortbewegen in de gemeenschap. Dank u wel. Alsjeblieft.